Het is voor het eerst sinds februari 2012 dat het KNMI voor het hele land code rood heeft afgekondigd. I really can't stay. Baby, it's cold outside. I gotta go away. Baby, it's cold outside. This evening has been hoping that you'd drop in. So very nice. I'll hold your hand. They're just like my ice. Mother will start to worry. Beautiful, what's your my hurry? My father will be pacing the floor. Listen to the fireplace now roar. Now really, I've got to scurry. Beautiful, please don't hurry. Well, maybe just yes. Put some records on while I pour. The neighbors might but think. Baby, it's bad out there. Say, what's in the street? No cabs to be had out there. I wish I knew your how. Your eyes are like starlight. Baby, it's cold. Ja, dit is toch genieten om te zien. Ja, mensen absoluut. Worden ook helemaal zo creatief. Ik heb echt een beetje het gevoel, zien jullie dat? Dat dit ook gewoon even in al die coronanieuws en coronacrisis even een opluchting is of zo. Ik vind het echt heerlijk. Ik vind het heerlijk om te zien. En ja, die sneeuw, daar moet je gewoon van genieten. Ja. Mark, ja. Fijne afleiding in de coronatijden. Volgens mij is dit, we hopen hier al zo lang op natuurlijk. Vorige winter was al helemaal knudden. Dus als dit dan komt, geen wintersport, niks, dan is dit echt een cadeautje van de natuur. Ja. Ja, en we zijn ook echt een beetje in het sneeuwland, hè? We houden er gewoon van. Ja. Nou, sneeuw en ijs, ja, het is toch altijd een snaar die geraakt wordt voor heel veel mensen. Ja, de charme is natuurlijk dat we zijn er nooit zeker van. Dus dat is ook mooi met schaatsen altijd. Dat is altijd, daarom zitten we hier denk ik ook. Het is gewoon mooi om erover na te denken en daarmee bezig te zijn. Het is nooit een zekerheidje, dat is apart. Hebben jullie nou ook gisteravond, ik zag ook een influencer en die zat echt gewoon iedere minuut even te uploaden van dat hij naar buiten zat te kijken, vallen de vlokjes al. Ik zat ook echt gewoon zo bij het raam van, nou, vallen zo. Heb ik eigenlijk al weken, daar heb ik gewoon met die hele weerpluim. Ja, daar heb jij het al weken over, ja. Weerpluim, en ik denk, ja. Ik zit er nu de laatste week aan te kijken en denk, dit kan niet, dit klopt niet, dit is echt waar, het is echt waar. Ja, ik kom gewoon echt waar. Gewoon 10 dagen lang echt gewoon strenge voorstaan. Ja. Ja. Ja, ik heb altijd met zo'n weerpluim dat ik denk van, oké, ik volg vaak het weer, ik vind het leuk, surfen, schaatsen, maar dan na 4, 5 dagen is het altijd weer helemaal anders. Dus ik volg ze ook, denk, nou ja, het zal wel, maar nu... Het was de laatste weken eigenlijk steeds een gevecht tussen de warme lucht, dus de zachte lucht vanuit het zuiden. En, ja, en die Russische beer daar in het oosten, die kwam maar niet. Weet je, iedere keer wonderzachte lucht. Ja, en nu wint de koude lucht. Daar